Wat doe je? Het is 30 graden, wil je gewoon lekker buiten zitten? Ja, zeker. Er zit een Maar hier is het Charlie. Er zit een rijboete. Ja, als het een beetje vol te Het houden. middags en het ovens. Ja. Want hij, nee toch, er zit van hier kan de Ik zet ze bij mij genoemd in. Oh, dat is voor dat witte bankje stier. Ja. Ja. Ja, maar daar zit immers. Ja, nooit sparen. Ja, dat jongske zit toch. Oh ja, Op het bankje. als jonge man zit, maar dame met een klauw dan weer. Normalerwijze zitten de 3 van de tankstellen. Oh, dat ziet gij? Ja, dat zijn 2. Ik dacht dat er 2 waren. Nee, 3 van de tankstellen. Ja? Die ja. drijf van dat tankstellen? Ja. Oké. De ene deed de tank volmaken, Ja. de andere deed de 20 poetsen en de andere deed kasseren. Oh, door komt dat door vanaf? Ja. We kunnen dat gereden Schindelt nu. We hadden niks beters te doen. Oh zo. En we waren al lang niet meer in Schilvend geweest, dus we dachten van... We dachten, ze gewoon maar eens de tulpenstraat daar en de Ja, die zit in dahliastraat. Schindelt geweest. Daar zitten bij de altijd van die buren leuke Nunda, vrouwen, hè? Nunda. Van die leuke vrouwen, ja. Van Dus de wie- Schelder Alles zit er oud. geweest, hier in de Margrietstraat. Bij de Schelder. Waar is dat een schilder? Ja, die schilderen. Ja. Ja? Ja, dat woont er bij de Behem, dat woont er. Oh, Mijn dochter woont er ook. is dat al lang geleden? En dat zijn ook 3 nationaliteiten. Hoe lang is dat geleden dat toen bij de schilders liggen weer? Oh ja, de kunstschilder. Ja, Er kwam toen we stonden te praten, kwam nog de AWAX over. ja, dat kom je genoeg uur van. Ja, ik heb die Oh, jongen van. de een naar de Dat is zo andere. kieken. En dan zien ze de leukes. En dat kreeg je allemaal gratis, Ja. hè? Ja, De AWAX. En Dover zijn toch zoveel lui krank. Was van de, Ja, serieus? Ja. van de week kwamen er een stuk of 8 straaljagers, zo gij, hiervan. En waar werden de lui krank van? Van de AWAX, wat ze uitstoten. Van de hoedsoort zeggen ze. Kijk maar eens, zwarte strepen wat ze... Ja, dat is geen oude kolonje wat En goed zeg kan. je, Nee, die krijgen we iedere dag de Sinterklaas. Hè. Dat is nooit uitgestrooid. Dat is nooit klaar met strooien. Is dat niet meer de kerstman dan? Want hij vliegt toch ook door de Ja, lucht? dat vroeg, ja. Ja, de Sinterklaas, dat gaat over de daken. Als we de Nou ja. kerstman, Sinterklaas en Sintermerten Ja, bier ja. doen, hebben we er ook wel drie, Duwtje ze bij elkaar. ook wel dan- 3 van de tankstellen. Hè? Ja. Maar zijt je dat nou net? 3 nationaliteiten? 3 nationaliteiten. De man van Urde kwam van Brabant. ja, Want dat is ook boeteland. Ja, dat is dat is niet, ja. Wietweg. mevrouw komt van Joegoslavië. En ik ben met een Italiaan. Daar komt maar weer om elkaar bij, ja. Maar je zit vanuit Joegoslavië hier naartoe gekomen? Maar Joegoslavië is nooit Kroatië. Ja, nu is het Kroatië. Ja. Ja. En waar precies in Kroatië? Achter besplit. Split, Ja. Hajduk, Ja. voetballen. Ja, Ja, maar ja. ik kijk dat niet vroeger, maar nu kijk ik wel. Kijk je voor me voetbal. Man van mij houdt er niet vroeger op voetballen, maar nu kijk ik wel. Oké. Heb ik gisteren nog gekeken, Nederland dames. Oh, van hè. die dames. Ja. Dat was in de eerste helft was niks en het begin van de tweede helft eigenlijk ook niet, hè? Nee, het was net op het laatst wie dat patiëntbelt door die golemanden. Oh, vrek. Ja, die 2 golen. Twee laatste gewoon. En eentje was Netjes, toen net hè? gemist en door. Hoe Sylvia is Ja. weg. Wie had zo De geweest? laatste minuut. Leuk toch? Ja, Leuk ja, toch? ja. Is die van Schilvend? Ja. Ja. Oh, geen wonder dat je... Hé, ze Annie. is een wel, het is alles goed, Even ja. plantjes water geven. Oh, Annie. ja, Ben, kijk uit waar je loopt, want... Ach ja. De zoon die De zoon dit nou, ik maar een is beetje nu raspelen. alles het vorige week zorg nog gedaan, maar het helpt niks door. Hij had eigenlijk gisteren moeten komen. Dan had je bij mij op de hof kunnen filmen. En op de hè, hof. Ja. het was door dan. Ja, boven 60 jaar. Oh, hè. zo, ja. Maar mijn man, joh. En wie... Francesco? Ja, Maar je zegt Frances. Francesco, ja, plat gezegd, ja. Waar heb je die... 14. En waar heb ik die leren kennen? Ja. Die heb ik in huis leren kennen met een rode pyjama aan.
Dus hoe druk ga je ze nog even de stoel struikelen? Maar waar staat dan meer een Francesco in een rode pyjama? Dan denk Nee, ik ga een rode Oh, jij pyjama. had een rode- Ja. Daarvoor was hij verliefd op mij geworden. Maar dan moet je me toch eens vertellen van wie Ja. een man een vrouw leert kennen voor de allereerste keer terwijl ze in pyjama is. Wat is er misgegaan? Ik lag in bed Ja, met een eens gebroken kijken, we been. laden ze dan. Kijken, we laden En dan ze. kwamen de Met vriendjes pyjama's allemaal. lekker. En daar was hij toevallig bij. En wie jong wordt je toen? Heel jong, heel jong. 13. Ja, Die waren 13, al 13. jong. Ik ben ook met 6,5 getrouwd hoor. Serieus? Ja. We zijn al 47 jaar getrouwd. God, ja. Dus. En Goede tijden en de slechte tijden. Slechte tijden hebben we aangebroken. Ik heb voor 2 jaar terug heb ik mijn oudste zoon verloren. dan ga ik zelf even zitten. En nu is de man heel erg ziekelijk. Kanker. Francesc? Ja, kanker, de laatste stadium. Oh. Ja. Maar hij wordt gisteren jeurig. Ja. En dat heb je nog wel gevierd. Ja. Ja, we hopen dat nog, zolang tot het kan. Maar heb je het er nog mee gevierd wel? Ja, Is dat hij niet heeft zich waar? gisteren heel goed gehouden. Wat ken hij nog wel? Bijna niks, maar hij is maar moe. Hij is al bijna 11 kilo afgevallen. Alleen maar moe. Ja, Ja, dat futloos. is de ziekte dus. Geen behoefte naar eten meer. Goh, Hij is eigenlijk ook klaar daarmee. Hij is ook Ja? klaar daarmee, ja. hij wil niet meer. Dat is afgelopen zaak. God, en is dat wel heel dubbel dat ze nog een verjaardag gaan Ja. vieren, hè? Ja, 4 alleen maar onder de kinderen. Hè? Ja. Dus alleen met de kinderen. Dus ja, normale wijze verjaardag 4. Ja, en vandaag is mijn oudste zoon, die is nu van maart 2 jaar geleden gestorven. Die was vandaag jarig, dan normaal. En wat is wie hoort het? Wat blieft? Wie hoort de zoon? Maurizio. Maurizio. Ja, maar alle 3, ik heb 3 kinderen, dus alle 3 kinderen Italiaanse naam. Noem ze even allemaal op dan. De Maurizio. oudste, die heette Maurizio. Mijn tweede zoon Marcello. En mijn jongste dochter Salvina. Zoals de bloem? Oh nee, dat is de salvia, hè? Salvino. Salvina. Ik weet niet waar het van afkomstig is, maar Hey, en wat is er met Maurizio gebeurd? ja, die had een 1,5 jaar voordat hij gestorven is ongeveer. Die had een scheurtje in de aorta van 5,5 centimeter. Daar heeft hij nog een bacterie in het bloed gehad. Waar hij 6 weken in Heerlen heeft gelegen. Van Heerlen uit hebben ze met spoed naar Maastricht, want hij zou een open hartoperatie krijgen. En toen hij in Maastricht aankwam, was het het was hoogstwaarschijnlijk niet nodig. We gaan eerst kijken met medicijnen. Medicijnen, ja, heeft hij dan gekregen. Die zou hij ook tot de dood toe moeten slikken. En die bacteriën in het bloed, daar hebben ze, ja, toch zeker nog dik 3 maanden, tot hij iedere dag, dan mocht hij naar huis toe, dus iedere dag via de infuus voor die bacterie weg te krijgen uit het bloed. Ja, en dat was dan goed, ja, en dan de medicijnen. Ja, op een gegeven moment, ja. Toen kwam de corona, na het begin. We weten het niet, maar de dokter zei hartstilstand. Hij is gelukkig wel, misschien heeft hij geen pijn gehad, dat kan hij ook niet navertellen. Maar ik heb hem dood thuis gevonden. God, ja zeg. 41 jaar. Het zijn zware jaren geweest. Ja. En nog steeds. En nu dit. En dan heb ik dan nu de tweede zoon van mij, ja, die is dan ook, ja. 2 daarvan waren getrouwd, dus mijn oudste zoon niet. Die is nooit gelukkig in de liefde geweest. En die ligt nu ook in scheiding. Marcelle. Ja. Oh,
En dan komen we hier aangelopen. En dan zit je... Hè, maar je kent dus nog wel lachen. Komt dat ook door deze twee dames? Ja, hoe moet ik dat zeggen? Of dat nou van die dames komt, weet ik niet. Maar ja, je bent hard van binnen. Maar innerlijk ben je toch... Als je alleen bent, dan is het misschien wel huilen. Van binnen huil je, maar van buiten laat je een lach zien. Maar fijne mensen om zich heen hebben is wel belangrijk, hè? Ja. Klikken verstaan we ze nog. Ja. Want deze zussen kinderen zo goed. Nee, dat is Wat is dat, hè? We hebben altijd buiten gezeten. We zijn buitenmensen.